satellieten, staat wel dat de welke weer binnenkomen of die het vliegen leven. Boven moet zijn, maar ook op zijn kop over zijn nektaars moet hij helemaal uitgebogen zijn. Dan past hij op de kop in, dan gaat hij uit. En u ziet, hij landt gewoon op het gras als een eitje. We gaan eens even vragen wat voor een turbine daarin zit en wat voor accu. Ik loop even naar de beste man toe. Oder geht richtig an. Ja, ja.
Loop in een rol. En een rolletje. Ga rechts in de kabelen. Nou hoor. Incoming. Denk op de cameraman voor ons. Ziet u nog hoe het is komen? Dat is nog de tweede.